ik ben Wolt-Jan Bos. Ik kom uit het Huis, Noord-Groningen. Ik heb hier samen met mijn ouders een gemengd akkerbouwbedrijf en daarnaast pluimvee. We verbouwen voornamelijk polaardappels. Dat is de hoofdtaak en daarnaast hebben we tarwe en suikerbiet. Wij ploegen al jaren met een Fenland ploeg. Daarnaast strooien we 2 jaar met een Geospread Fenland strooier. En sinds nu hebben we een Ikraak T4 buiten. Daar werken we dit seizoen voor het eerst mee. We hebben deze machine aangeschaft omdat onze oude machine een vervanging toe was. Nou, we hebben een goede band met de dealer en daarom hebben we deze aangeschaft ook door de lift. Dit is een parallelogram. Dan houden we graag dat het minder slijtgevoelig. De bedinging van de computer met de tellers is gewoon zeer gebruiksvriendelijk. En we hebben bij de strooier een Tellers Go. Op deze spuit hebben we een nieuwe Tellers Pro. Dus dan heb je het spuitgedeelte en het GPS-gedeelte onder elkaar. Ja, dat werkt toch wel erg handig, zodat je kan zien wat er precies gespoten is. En we zijn ook wel van plan om deze dan te gebruiken voor de strooier. We hebben iets met schip, die hebben we als bedinging bij deze spuit. Alles eerst zelf instellen, hoe je het bedient. Dus dat is zeer eenvoudig en als je dat eenmaal door hebt, dan wil je gewoon niet weer anders. Wij gebruiken al een aantal jaren RTK GPS en op onze oude spuit kon geen GPS sectieafsluiting. Dus daar wouden we ook graag naartoe, ook voor het besparen van middelen. En het gewoon precies uit kunnen komen op het perceel, zodat wij een restvloeistof hebben. Dus we hebben die zit dan ook sectieafsluiting af. En daar hopen we toch zo weinig mogelijk vloeistof over te houden per perceel. We spuiten ook wel s'nachts als het overdag fel is en winderig. Wat hier in Noord-Groningen toch vaak veel wind staat en s'nachts wat rustiger is. Daar hebben we boomverlichting, dus we kunnen nou goed zien. En met de sectiecontrole kunnen we dus, weet je zeker dat je ook alles raakt, dat je alles spuit. Dus dan kunnen we met vertrouwen gewoon in het donker spuiten. Zeker als alle percelen erin staan, dan kan je op het eind van het perceel duidelijk zien of je alles gehad hebt. En dat werkt toch wel zeer goed met de Tellers Pro. Ja, we hebben ook gekozen voor Ergo Drive. Dat is gewoon makkelijk op het einde. En één druk op de knop, dan gaat de spuit uit, de bomen omhoog. Dan gaat het op automaat voor de visebesturing. En dan hoef je niet te kijken van wat er op welke knop je allemaal moet drukken. Het is gewoon één knop en je draait er weer in en je drukt weer op één knop en alles gaat zakken aan en weer op de middenstand. Ja, dat werkt prettig en eenvoudig. Ja, qua stabiliteit van de boom lijkt ons eerste indruk zeer goed. Dat is een nieuwe stabiliteit voor Fenland. Met de oude spuit reden we op 33 meter met 1,50 spoorbreedte. Dat doen we nou weer. We zitten toch wel, staan nu wel op grotere percelen in de polder, maar we hebben ook meer om het dorp toe. En dat zitten we toch wel met kleinere percelen en een grote spuit is dan niet praktisch. Dus wij hebben toch weer voor gekozen voor een 33 meter spuit op smalle banden. Zodat we toch snel en efficiënt kunnen werken. En hier in de buurt rijden ook wel bredere spuiten, maar qua capaciteit werkt het denk ik niet veel uit. En je bent iets wendbaarder. We hebben nu gekozen voor visebesturing. Dit draait heel rustig op de winakker. En daardoor heb je toch minder sweepen in de bochten ook. Als je een bocht spuit, dat je geen, zeker met kunstmest spuiten, dat je geen wisselend gewas krijgt. Zeg maar. X-Clean ook zeer gepromoot bij ons. Daardoor hebben we ook wel voor deze spuit gekozen, zodat we snel en goed kunnen reinigen. En daar hoeven we maar één keer te reinigen en dan kunnen we zo weer vanuit de tarwe of aardappels in de bieten. En we proberen toch steeds met die restvloeistof toch zoveel mogelijk te reduceren. Ja, met één keer spoelen moet die eigenlijk schoon zijn. En daardoor minder restvloeistof hebben en zo ook minder milieudruk. When farming means business.